snel, het is te langzaam, te gewaagd of ouderwets. Maar desondanks wordt hier geweldig, het volgend jaar dat je gewoon weer met. Lai, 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 la, lai. La, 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 lai, la, lai. Lai, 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 la, lai. La, lai, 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 lai. Ieder jaar komt de vier bijeen en breken ons de kop. Wie kan de vierde jury overtuigen? Ons liedje dat is top. Ik durf te vullen dat we het hebben. We hebben de ideale mix. Ons liedje dat is ons alles, maar voor de jury misschien weer niks. Wat zegt de jury dan? Het is te snel, het is te langzaam, te gewaagd